Het is druk in het ziekenhuis van Trinidad. Dit ziekenhuis werkt nauw samen met Damiaan Actie. En Alexander, Anne-Sophie en Lea komen hier vandaag een kijkje nemen. Een van de patiënten hier is Juan Ramirez, 84 jaar. 2 jaar geleden leed hij aan tuberculose. Hij werd behandeld, maar de ziekte is teruggekomen. Hij was er helemaal niet goed aan toe. Hij was heel nager en hij is samen met zijn dochter en zijn kleindochter gekomen. Ze hebben hem gedragen in een soort van hangmat. Dus we kunnen ons denk ik niet echt inbeelden wat voor een tocht dat was. Een half jaar moet Ramirez iedere dag medicijnen innemen. En dat is niet makkelijk. Zeker niet als je niet weet of je elke dag wel eten hebt. Om patiënten zoals Ramirez te helpen, bouwt Damiaan Actie daarom deze verblijfruimtes dicht bij het ziekenhuis. Kunnen de dokters echt controleren dat ze elke dag hun medicatie pakken. En ze mogen ook altijd 1 familielid meenemen, omdat dan toch ook de kans vergroot dat ze hier willen blijven. Dat is een opoffering natuurlijk, om eigenlijk alles thuis achter te laten, een vertrouwde omgeving. Maar ik denk natuurlijk ook wel een bepaalde overgave die je hebt voor je echtgenoot. Als je weet dat je echtgenoot doodziek is, dan eigenlijk samen in die behandelingskuur eigenlijk te stappen om hem ook te kunnen steunen van dichtbij. Met het bezoek aan het ziekenhuis van Trinidad zit de inleefreis voor de jongeren erop. Een week lang zagen zij van dichtbij hoe Damiaan Actie hier in Nicaragua het verschil maakt. Heel indrukwekkend. Je leert echt zo genieten van de kleine dingen, omdat de mensen moeten dat hier uiteindelijk ook doen. Genieten van wat ze hebben. En hier, als je iets kleins, moois meemaakt, kan dat echt al je hele dag terug goed maken. Daar viel me vooral op de dankbaarheid die ook bij de patiënten ligt. Dat ze echt aannemen en echt appreciëren. Ook als ze vertrekken, muchas gracias, muchas gracias. Dat is echt waarderen wat Damiaan Actie doet en dat vind ik toch chic. Hierdoor ga ik wel meer van de wereld willen zien. Normaal, als je alleen Europa hebt gezien, je weet wel dat er nog landen zijn zoals deze, maar als je dat ziet, dan je wereld is heel hard vergroot.